Wat we gaan doen is we gaan dit probleem proberen aan te pakken door ook aan de voorkant te interveneren. Dus ook preventief. Preventief, ja. Preventief, maar ook de connexion con ons partner nang, dus in verbinding met onze partners. Zodat we allemaal op eenzelfde lijn zitten. Dus dat er ook samenhang is tussen wat we doen. En dat we ook aan de achterkant wat doen. Dus wat ik eigenlijk zeg is, we moeten iets aan de voorkant doen. Dat is het belangrijkste in preventie. Moet daar zichtbaar zijn. Contact met scholen. En proberen de jongeren waarvan we weten en waarvan we zien of horen dat het de verkeerde kant dreigt op te gaan, dat we daarop ingrijpen. Pero tambe, als om wat voor reden dan ook jongeren bijvoorbeeld in detentie komen en ze zijn klaar en ze komen weer buiten, dat we ze ook dan opvangen zodat ze niet terugvangen. Ja. Pero het probleem is, kijk, we moeten ook differentiëren, dus mesten different. We moeten differentiëren tussen een sociaal vraagstuk en een politievraagstuk. En dat goed helder krijgen met elkaar, is eigenlijk heel important. Kijk ons meester haast mas. Dus wat kunnen we nog meer doen om vroegtijdig zichtbaar op het vraagstuk te acteren. Dus op scholen aanwezig zijn misschien. Of andere dingen. En daarvoor gaan we begin volgend jaar een conferentie organiseren. Dus eigenlijk met alle scholen, dat is het plan. Met de scholen om tegen elkaar te zeggen, dit is hoe wij dit gezamenlijk gaan doen. Want we kunnen het probleem alleen oplossen als wij gezamenlijk met een interventie komen. Dus niet de een doet dit, de ander doet dat. Dus wat ik zeg, samenhang en in verbinding met elkaar. Zie, dat is een probleem. Maar het probleem ligt ook weer aan de voorkant. Want weet je, wat kun je doen voor die jongens die op die school zitten, dat het zover is gekomen dat zij die wapens überhaupt dragen. En dat is het. Kijk, we gaan optreden tegen die dat zij die wapens dragen. En dat zij dus, als ze wat doen, maar we kunnen niet voorkomen dat ze al daar op die school zitten. En het is ook het beleid van de school wat te doen met die jongeren die op die school zitten. Of waar moeten ze worden opgevangen of welke maatregelen moeten er getroffen worden. Kijk, wat ik ermee wil zeggen is, het heeft een sociaal vraagstuk en een politievraagstuk. En die moeten we bij elkaar brengen, maar we moeten wel heel goed, en daarom is die verbinding con ons partnerland is zo belangrijk, omdat we allemaal een verschillende taak hebben. Het is niet een politietaak om voor de jongeren die op die school zitten te gaan zorgen dat ze niet op die school komen.